Duizenden lampjes sieren de woning van Peter en Sylvia. De kerstgekte is bij het Venraayse stel al vroeg losgebarsten. En dat levert prachtige plaatjes op. Ja, door de jaren heen is die ontstaan en dan kom je weer eens dit tegen of dan zie je weer die ideeën of hoe dat gemaakt is. En door de jaren heen komt er steeds een beetje bij en op een gegeven moment zit je best wel in zo'n kersthuis zoals wij hebben. Ja, volledig in kerstsferen. Dit moet jullie ook een prettig gevoel geven, toch? Anders doe je het niet. Ja, kerst geeft sowieso een prettig gevoel. Hè? Gezelligheid, lampjes, kaarsjes in huis. Dus wat dat betreft geeft dat wel natuurlijk wel, en vooral in die wintermaanden, een gezellige sfeer en een lekker warm gevoel, ja. Ja, en Sylvia, ben je aangestoken met het kerstvieren door Peter? Of hoe is het bij jou een beetje ontstaan? Ja en nee. Peter had eigenlijk best wel veel kerstspullen van... voordat wij gingen samenwonen, bracht hij mee naar ons nieuwe gezin, maar zo te zeggen. En ik vond het ook altijd heel erg leuk. Gewoon die lampjes en ik hou van heel veel kleuren. Nou ja, zoals je ziet, onze boom en andere dingetjes die weer bestaan, dat is allemaal met kleur. En dat vind ik gewoon heel erg leuk. Dus het is ja en nee aangestoken. Ik vond het wel heel erg leuk, maar ik had zelf vroeger nooit echt de tijd om het te doen. Nou, dan even terug naar het bouwen, want er zijn ook wel dingen veranderd volgens mij, hè, vergeleken met vorig jaar. Ja, ik doe altijd knommelen, zal ik maar zeggen. Hè? Zo noem ik het dan maar eigenlijk op zo'n plat te zeggen. En ik vind het weer leuk om dit of dat te maken. Hè? We maken wel altijd overal foto's van. En dat wordt dan gekeken hoe dat vorig jaar was. En over een groot gedeelte krijg je dan weer hetzelfde, zal ik maar zeggen. Maar voor zo'n 80% en zo'n 20% komt daar steeds nieuw bij. Ja, en onder meer de notenkrakers, hè? Van Duitse kerstmarkt meestal, hè? Die hebben speciale plekken in jullie huis. Ja, zeker. Die hebben we eigenlijk het hele jaar staan. En er komt er elk jaar wel 1 of 2 komt er bij. Dat is eigenlijk wel mijn favoriet een beetje. Dat zijn de notenkrakers. Ja, die hebben allemaal hun eigen hoedje of een eigen pakje aan. En soms denk je van, ook zeker als wij dus gaan kijken voor een nieuwe, dan moeten we echt een foto maken van degene die we al hebben. Want anders weten we niet... Die hadden we toch al? Nee, kijk, want die heeft een trommeltje vast of die heeft een zwaard vast. En dat vinden we dus dan weer heel leuk om net weer die ene te vinden die weer apart is. En die erbij past bij de notenkrakerfamilie. Onze kerstgroep, die vind ik wel als eentje van vroeger. Zwaardere beelden, helemaal intact. Dus, want wat dat betreft ben ik dan wel zo van, die mag geen neusje gebroken of iets hebben, zal ik maar zeggen. Dat is wel eigenlijk dat die heel voorzichtig wordt ingepakt. En ook het jaar daarna weer wordt uitgepakt. Dus 1 november is dat begonnen. En dat gaat soms wel eens een dag dat we er niks mee doen, zal ik maar zeggen. Maar veel dagen van de week dat we wel soms een beetje dit een beetje, dan komt dat erbij en dan krijg je dat idee en dat idee. En op een gegeven moment zit je, zoals we nu zitten. En tijdens Kerstmis zelf, hoe vieren jullie dat? Met het gezin eigenlijk, gewoon met z'n viertjes. Lekker eten, vooral relaxen. Dus niet stijf opgedirigd met... hoe noem je dat? Aan tafel rechtop zitten. Maar echt gewoon lekker fout kersttrui aan. Ik heb hem vandaag niet aan, maar fout kersttrui aan, joggingbroek. En dan lekker eten, lekker genieten. Dat is voor ons echt kerst. Ja, dan in januari, halverwege januari dan... Ja, dat is een stukje kaler hier in huis. Minder gezellig eigenlijk, toch? Dat is echt minder gezellig, want dat is echt in principe niet leuk. Hè? Daarom doen wij doen het niet in 1 keer afbreken. Wij bouwen dat trapsgewijs op vanaf november. Maar in januari breken we dat ook weer trapsgewijs. Dat duurt een paar weken voordat alles weer weg is. Dus dan valt dat een beetje mee. En dan begint het in februari eigenlijk alweer het aftellen naar november? Of is het zo erg niet? Nee. Wij genieten ook wel van lekker het voorjaar, zal ik maar zeggen, de zomer. Maar in het najaar, als die dagen wat korter beginnen te worden, dan begint dat te kriebelen. Dus wat dat betreft is dit een leuke tijd.